Groot aantal deelnemers optocht IJsselstein. Veel kinderen deden mee aan de stoet. Het is vandaag 5 maart, dit is het Peel en Maas Journaal. De optocht van de Peelreus in IJsselstein is al jaren een publiekstrekker van je welste. Vanwege de jaarlijkse groei van het aantal deelnemers besloot de carnavalsvereniging om de bonte stoetwagens, groepen en eenlingen dit jaar een half uur eerder te laten beginnen. En dat was ook wel nodig, want er deden 52 groepen mee met de optocht. En dat waren in totaal 535 personen. De optocht was kleurrijk en divers, met grote groepen, diverse wagens, eenlingen en paren. Echt hoor, hey, ik, jullie geen, wij zien direct verkloor en dat is de tijd, blieft, hangen. Dan duurt het over, langer, die van het viertje doet genoeg, wij blijven stond op meer gevoel, en dat is de tijd, blieft, hangen. Dan duurt het over, langer, kunt de kapel maar de, kom weet nog niet naar huis en zie mee met de vasteloven dus weer thuis. En als een diep blieft hangen, dan duurt het over langer. Die van het viertje nooit genoeg, weer even stond op meer gevoel. En als een diep blieft hangen, dan duurt het over langer. Met de kapel maar nog mee nog niet naar huis en zie mee met de vasteloven dus met thuis. Met de kapel maar nog mee nog niet naar huis en zie mee met de vasteloven dus met thuis. De optocht in IJsselstein is al jaren populair. En alhoewel er meer dan 500 mensen meededen aan de optocht zelf, was het ook nog druk aan de kant. De kijkers hebben wel een idee waarom de optocht van de Peelreuzen zo geliefd is. Omdat hij gewoon erg goed bekend staat, denk ik. En hier heel veel straten en buurten zijn die zich samenpakken om mee te doen. En dan is het ook voor een buitendorpse gewoon erg leuk om te komen kijken. Waar komt u zelf vandaan? Kastraai. Dus u komt speciaal voor de optocht in IJsselstein? Nou, mijn vader woont in IJsselstein. Ik denk dat het een van de grootste optochten is van de gemeente Venray. En wij vinden het natuurlijk de mooiste. Ja, want wat maakt hem zo mooi? Nou, de grote groepen en de wagens. Hele mooie wagens, mooie groepen, ook mooie kleuren. Ik ben ze kwijt. Ze zoeken gisteren in de test. Immers heeft me geen gefles. Waar zijn die eindjes? Ik ben ze kwijt. Gisteren heid ik ze nog tussen. Kreeg het land Lazarus. Waar zijn die eindjes? Ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze ging het laten wie. Ik was weer zo best ik goed op staan. Dat ze bleven hangen in de zon. Wie had het gedacht, je dat zomaar kent. En leven opgewacht op het moment suprem. Een carnavalsoptocht is natuurlijk ook de ideale gelegenheid om de actualiteit aan te kaarten. Zo kwam het zorghuis dat vorig jaar werd geopend aan bod met de bewoners zelf. Wij beelden de familie Vlodder uit en wij zijn nieuwe bewoners van het zorghuis. Vandaar dat we meedoen. Bijzonder dus, voor de eerste keer meedoen aan de optocht. Is dit iets voor de herhaling vatbaar? We gaan zeker dit jaar meedoen. Ja, in dit dorp is keileuk. Ja. Een andere groep deelnemers speelde ook in op een actueel onderwerp van het dorp. Zij waren aan het zoeken naar nieuwe aanwas voor de dorpsraad. Jullie zijn verkleed als Sherlock Holmes. Waar zijn jullie naar op zoek? Wij zijn op zoek naar nieuwe leden voor de dorpsraad. Want die zijn nodig? Ja, we zoeken nieuwe leden en we willen dan wat nieuwe. De eisen zijn niet zo hoog op carnavalsdinsdag, dus iedereen is welkom. En hebben jullie al een beetje succes? Oh, we hebben al 11 mogelijke kandidaten. Ballen zoek van tante Mien. Oergetrieben bovenop het goeie, dat zit onderin. Zoek, ballen zoek, liefst een gans
ganse trien. En als hij goed getrokken is, dan gaat hij er vanzelf in. Het geheim van dit recept is wat ik heb gehuurd. De prins het met zijn scepter in de soep geruurd. De joekskapel die bloost hem goed op temperatuur. Dan kunnen wij er tegen tot in het late uur. Soep, soep, ballensoep, soep van tante Mien. Doorgedreven bovenop het goeie, dat zit onderin. Soep, soep, ballensoep, het liefst een ganse trin. En als hij goed getrokken is, dan gaat hij er vanzelf in. Bijzonder aan de optocht was het grote aantal kinderen. 17 onderdelen werden door 135 kinderen verzorgd tot en met 12 jaar. Zo ook de groep meiden die meeliepen met de naam Wij letten op de kleintjes. Wij doen kinderverzorging. En hoe vind je het om mee te doen met de optocht? Leuk. Is het de eerste keer of doe je al vaker mee? Dit is de eerste keer. Verschrikkelijk niet bekomen, doe ik ver. Ik denk, dat overkupping het werk hier. Dus ik kom daar aan bij de tent. Druk! Afgelaaien vol. Ik kiep warm in. Ik denk, het zal er niet. Iedereen met de knie. Pak uw telefoon. Je weet niet wat je met maakt. Moet eens kijken wat een schoon exemplaren wij in de aanbieding hebben. Helemaal voor niks. Kijk eens aan. Je kunt er niks mee aanvangen. Maar ook de jongeren waren goed vertegenwoordigd. En voor hun bleek de verhoging van de alcoholleeftijd een mooi onderwerp om met hun wagen te laten zien. Maar liefst 2 groepen jongeren hadden dit thema gebruikt. Jullie doen mee met de optocht en ik zag staan, wij tanken door. Wat bedoelen jullie hiermee? Ja, nou, alcohol is naar 18 gegaan. Maar wij zijn ook niet allemaal 18. Maar dat houdt ons niet tegen om gewoon door te blijven drinken. Dus kan ik wel zeggen dat jij deze carnaval wel wat hebt gedronken? Ja, dat kan ik wel zeggen, ja. Zeg het rond, we hebben Den Haag gezien. Vanuit de piel komt die van Rooien. Het vlak water is hier al voorbij. Er werd gelachen, kom erbij. De rood van 11, wit en rood. En door de aderen hazelbloem. Het gaat gebeuren, stop ons bij. Kom en sluit dan in de rij. Zo mooi, vast erover in rooi. Trek op het scheur aan en heb het glas. Wielhazen, zo mooi, vast erover in rooi. Op die grote nacht of in de tent is net of hier in keur. Hey, rooi, hey, hey, rooi. De jury had het nog moeilijk. Alle kandidaten van de IJsselsteinse optocht hadden zich flink uitgedost. De winnaar van de publieksprijs was de groep De Smaakmakers van Reuzenstein, die met een grote wagen vol streekproducten en lekkernijen deelnam aan de stoet. Zij wonnen ook de juryprijs in de categorie Grote Wagens.
En met de laatste optocht uit de regio sloten de Pielreuzen het carnavalseizoen gisteren af. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.